It's Oonktime. Let's start the show. Welkom, dit is Midden-Limburg op zondag met Johan en Carmen. We gaan zo meteen beginnen met een brandweerman, Ashwin Verheijden. Hij is uitgezonden geworden naar Catalonië en daar heeft hij meegestreden om de brand te bestrijden. En toen hij terugkwam had hij 1 dag rust en mocht hij in Nederland beginnen. Hij gaat er alles over vertellen. En vervolgens gaan we praten over de Doe Mee-weken om ouderen meer te betrekken bij wat er leeft in de stad. En daarvoor schuiven we 2 gasten aan. Het programma is nog leuker dan vorig jaar, dus blijf kijken. Mark en Karen, ik sluit daarvoor aan. En we sluiten het programma af met de voorstelling Reinald de Strijdvaardige. Hij was de graaf van Gelre in Montfort en er is een theatervoorstelling 700 jaar nadat hij is overleden. En wie doen daaraan mee, Johan? Nou, verschillende mensen doen er aan mee, maar onder meer de fanfare in Montfort. En we gaan erover praten met Fedor Koenen, de schrijver, en met de dirigent van de fanfare. Want het is een bijzonder programma. Dit is Midden-Limburg op zondag. Deze zomer werd Europa opgeschrikt door een aantal enorme branden. In het zuiden van Europa, maar ook bij ons in de buurt. Ashwin Verheijden, jullie kennen hem misschien nog. Hij is een keer bij ons te gast geweest om te vertellen over de geschiedenis van de Roermondse brandweer. Hij is naar Spanje getrokken, naar Catalonië, om daar hulp te bieden. En we zijn blij dat hij vandaag bij ons is aangeschoven om erover te vertellen. En we gaan over in het dialect. Ja, Ashwin, prima. welkom. Hallo. Wat een ervaring weer. Heb zich met mogen maken. Ja, inderdaad. Ja, dat dekt de volledige lading, ervaring. Ja. Ja. Dat kunnen we ons helemaal niet voorstellen. Wat dat voor u betekent. Hoe bent u terechtgekomen? Ja, kijk, we hebben nu helaas in het noorden ook wel wat ervaring inmiddels met wat grotere branden en dergelijke. Maar de hoeveelheid branden wat we in Catalonië en Frankrijk zien we gelukkig hier nog niet. Hoewel het aantal wel stijgt. Maar de omvang en ook de manier van werken en zo vind ik in ieder geval heel erg indrukwekkend hoe men dat door aanpakt. Ja. Zit je hier meteen in de frontlinie gekomen of zit je als aanvaltroepen gebruikt? Wie heet dat? Nee, we zijn in het kader van prepositioning noemen ze dat. Van de Europese Unie weer elk jaar teams uit gans Europa in de zuidelijke landen verdeeld op verzoek. Dus die landen doen een aanvraag voor ondersteuning. En Nederland dan over het 2e jaar aan deelgenomen. Vorig jaar in Galicië en dit jaar in Catalonië. En we eigenlijk werden weer door ingezet dan, of er werden de teams van de prepositioning dan ingezet als een onderdeel van de lokale brandweer. In ons geval dan van de Catalaanse brandweer, maar kan Frankrijk zijn. Maar dat was echt een eenheid van de brandweer. Nou was jij een teamleider en je bent onderdeel van de handcrew. Dat zijn de mensen die echt op de grond erin gaan. Dus ik denk het meest gevaarlijke en misschien ook wel het meest zware werk. Hoe was dat om met zo'n internationaal team te werken? Ja, gevaarlijk. Die wil ik wel enigszins nuanceren. Ik bedoel, brandweerwerk is niet vrij van risico's. Het is zwaar werk, want ja, de handcrewwerk, dus de werks met de hand, met handgereedschappen gaan we het terrein in, gaan we graven met grondbelen, maken we de grond open en daar zit ze ook daadwerkelijk op sommige momenten letterlijk en figuurlijk dicht tegen het vuur aan. Ja, dat kan ik niet ontkennen. En heb je het gevoel op dat moment, want er zijn zoveel branden, het is zo groot. Ben ik letterlijk ook gaan betekenen of is het maar een druppel op een gloeiende plaat? Ja, kijk, als ze branden hebben van omvang, die wat we nu de collega's helaas in België met maken, dan kan ze misschien wel een gevoel van nietigheid krijgen. Alleen alle schakels vormen uiteindelijk een keten die de brand onder controle moet gaan krijgen. En zo moest dat ook echt zijn. Dus als ze ingezet was bij zo'n incident, ook absoluut geen overzicht van het totaal. Dat gebeurt op grotere afstand op dat moment. En dan moest er maar ergens ook op vertrouwen dat de opdrachten die ze uitvoeren bijdragen aan het succes. Maar internationaal team, mensen uit heel Europa plus de mensen vandaar, die communicatie, gaat dat in het Engels of in het Spaans? En sluit dat op elkaar aan? Vooral Engels, ja. Want we kregen dan een liaison met, dat is een verbindingsofficier. Catalaanse collega, die doorgaans best aardig Engels spreken. Ik bedoel, ik spreek ook geen vloeiend Engels, kan me heel aardig helpen.
helpen. Nou, dan komen ze uiteindelijk daar wel uit. En hoe het uiteindelijk een keer iets minder gemakkelijk gaat spreken om brandweer, zeg ik altijd. En dan denk ik, komen we er best wel uit. Ja. Ja. Is het zo dat ze uitgezonden werd of meldt ze zichzelf vrijwillig aan daarvoor? Ja, dat gaat, ik weet niet wie dat in andere landen werkt, maar hier de afgelopen 2 jaar is dat hier in Nederland in ieder geval geweest. Dat vanuit het NIPV, de landelijke organisatie, het Nederlands Instituut voor Publieke Veiligheid, die doen een uitvraag voor de prepositioning. Daar werd natuurlijk wel gevraagd of ze enige affiniteit hebben met natuurbranden. Mensen van de handcrew hebben dat uiteraard, want daar is natuurbrand het specialisme. En dan kunnen ze zich aanmelden om er deel van te maken. Ja. En bepaalt ze dan nog zelf die periode, wie lang dat is, of werd dat voor u bepaald? De periodes liggen vast. Het zijn 2 keer een periode van ruim 2 weken met de reisdagen met geteld. Dus we zijn in mijn geval van 15 juli tot 31 juli gegaan. En daarna zijn we afgelost door een tweede groep die wat net recent terug is gekomen. Dus die periodes liggen wel vast. Het moet wel passen dan moest het passend maken, wil ze gewoon. Is het niet alleen leuk voor jou dat je eraan toe komt en er misschien wat ervaring inbrengt en daar ervaring op doet? Het idee was ook, heb ik begrepen, uit een aantal van de verhalen die jij in de media hebt gedaan, dat jullie er wat van leren. Want de droogte is natuurlijk hier ook een onderwerp wat steeds belangrijker wordt. Ja. Wat heb je meegenomen uit die ervaring wat we hier misschien zouden kunnen toepassen? Wat nam ze met? Kijk, voor ons is dit nog de Nederlandse brandweer maakt al echt wel een ontwikkeling door de afgelopen jaren. Maar dan hebben ze heel veel kennis met wat die mensen daar over tientallen jaren hebben opgedaan. Daar hoeven we weer zo lang niet meer over te doen. Want dan kunnen we heel erg leunen op wat ze al beleefd hebben en bedacht hebben. Maar kun je ze een voorbeeld noemen? Ja, wat ik daarin metgenomen heb is ook het herkennen van de risico's. In een verbrand gebied. Wat duidt die flora die wordt aangetast is door brand. Hoe vormt dat risico's? Dan kunnen die collega's van daar, die kunnen zich daar prima in metnemen. Omdat die ervaring gewoon echt hebben. En een plaatje is heel fijn. Maar het daadwerkelijk beleven, erin staan, zeg ik altijd. Dat is de kennis die je eigenlijk nodig hebt om het goede besluit te nemen. Dat helpt wel zeker. Ja, dat draagt echt wel bij aan de kennis van de branden die we hier weer hebben. Ja, want wem had dat gedacht? De komt terug naar Nederland en toen... Ja. Heb ik 1 dag rust gehad. Was het weerprijs? 1 dag rust gehad. Ja. En toen mogen ik weer gaan. Ja. Ongelooflijk. En wie waren het daar? Ja, ik zeg tegen de collega's ook, de brand in Oostrum denk ik dat er op gedoeld werd. Voor mij waren dat voor Nederlandse omstandigheden een redelijk zeldzame felle natuurbrand. De beelden wat ik 2 weken en een week daarvoor gezien had in Spanje, die had ik daar zo op kunnen leggen. Die omstandigheden, die felheid van de brand, die waren wel vergelijkbaar. Het was een kroonvuur. Ik spreek maar even na wat ik gelezen heb. Wat houdt dat in? Dan zit de brand echt boven in de boom. En op het moment dat echt ook bij naaldbomen het geval is, dan is de brand ook zo fel. Dat is het zo'n intense brand en dat gaat op sommige momenten dan ook zo snel. Dat is echt ontzettend moeilijk te stoppen. We zagen op het journaal inderdaad beeld ook van Frankrijk overigens van bossen waar echt gigantische vlammen bovenuit staken. Is dat wat het is? Ja, je hebt 3 soorten natuurbranden. Dan heb je grondvuur, dan zit het in de grond. Dat is wat nu in de Ardennen bijvoorbeeld voor een groot gedeelte het probleem is. De peelbranden bijvoorbeeld. Dan heb je loopvuur, dat is het lage begroeiing en eigenlijk dood materiaal wat op de grond ligt. En dan heb je kroonvuur en dat zit echt hoog in de bomen. En met voor brand de juiste omstandigheden, dus de slechte omstandigheden om te blussen, met wat wind en droogte kan dat heel snel gaan. Ja. Als leek, zie je dan die helikopters gaan met het water. Ja. En ik weet van Van Rooij ook wel gezegd, rond 10 uur gaan we weer vliegen. Ja. Dan denk ik, om 6 uur is het leeg. Ja. Waarom begint ze niet om 6 uur al? Kent ze dat uitleggen? Dat durf ik niet te zeggen. Ik weet dat die ook ook voor die piloten geldt, die hebben haar werk, die moeten ook een razoer hebben en zo. Mogelijk dat het door een oorzaak en gelegenheid. In het donker vliegen ze sowieso niet. Nee.
Dat heeft met veiligheid ook op de grond te maken natuurlijk. Maar waarom niet om 6 uur 's morgens al? Maar ik denk dat we toch even bij de helikopters blijven. Want dat is een interessant punt. Want ik las in een aantal verhalen die ik me gelezen voordat je hier kwam. Dat we in Europa hebben we 22 vliegtuigen en 5 helis voor heel Europa voor het blussen. Dan zijn er ook landen die zelf apparatuur inschakelen. Een van de punten die eigenlijk naar voren kwam, naar aanleiding van die branden in het zuiden, was het gaat niet alleen om de opleiding en de mensen, maar hebben we ook de tools om te kunnen doen wat nodig is. Er werd dingen geroepen over helikopters, over terreinwagens met sociale banden. Heb je daar inzicht in opgedaan naar aanleiding van die branden, dat je zegt, wij moeten eens gaan kijken wat kan er verbeterd worden? Ik hoor het getal 5 helikopters. Europawijd durf ik dat echt te bestrijden. Ik bedoel, alleen een enkele brand in Spanje zie ze er al meer verlegen. Ja. Dus misschien dat ze 5 Chinooks bedoelen. Voor Europese doelstellingen was dat, las ik. Zou ik er zijn er gelukkig meer, begrijp ik. Absoluut veel meer. Daar is ook wel een ontwikkeling in. We maken in Nederland gebruik van Defensie met de Chinooks. En we moeten ook, denk ik, niet gaan proberen om Franse of Spaanse omstandigheden na te gaan bootsen. Dat zou ook niet helemaal realistisch zijn. Maar de Zuus wel, zeker ook in Nederland, de laatste jaren echt een ontwikkeling. En de regio's die wat echt investeren in specialistisch materieel, trainingen. Onze regio die probeert ook iedereen met te nemen in het besef natuurbrand. Want dat is echt wat anders dan een gebouwbrand bestrijden. Investeren in de handcrews die we in Nederland hebben. Dus er is wel echt een beweging. Materiaal kopen, spullen kopen, daar maakt zich een brand mee doen. Dus daar hoort ook kennis bij. Dus het is een heel traject. Training. Ja, precies. Het is echt wel een heel traject hoe brandweer Nederland breed. Maar heel Noord-Europa ook wel. In Duitsland zijn ze ook heel erg met actief om daarin te investeren. Ja, ik begreep in Duitsland zijn ze vooral ook bezig met observatieposten. Of in ieder geval observatiemethodes. Ook digitaal en zo. Om eigenlijk van tevoren al te zien. Sneller erbij te zijn. Ja. En ik begrijp dat er ook een proef wordt uitgerold. Die onder meer hier in Mijnberg wordt toegepast vanaf september. Ja. Kun je daar iets over vertellen? Ja, dat zijn systemen die eigenlijk in Zuid-Europa ook al toegepast werden. En ook daarvoor geldt. Dan moest het wiel niet opnieuw uitvinden. Maar de technieken maken het tegenwoordig ook steeds beter mogelijk om op die manier te monitoren. Vroeger hadden we uitkijktorens waar men de brand ging. En hoe gaan ze met drones detecteren? Met drones werd ook op sommige plekken gedaan, maar werd ook overwogen. We hebben bijvoorbeeld jarenlang in het verleden ook in de zomer hadden we een vliegtuig wat in de log zat. In de Veluwe doen ze dat nog altijd wel. Maar zo'n camerasystemen, intelligente camerasystemen, en ik heb die ook in Spanje wel gezien, die op coördinaat kunnen aangeven van loester, ik zie daar ook, die kunnen echt enorm goed inzoomen en die kunnen gewoon op het coördinaat aangeven van daar moet iets her. Dus dan kun je ook gerichte inzet plegen. Ja, precies. Ja. Dus dat is echt wel een ontwikkeling die gaande is. Ja, en heel snel gaat. Ja. Ja. Ashwin gaat heel anders. Als een gebied werd ontruimd, zeg maar, mensen werden geëvacueerd. Beesten kunnen ze niet evacueren. Maar op het moment, in principe, wilde beesten laten ze zich niet laten evacueren. Ja. Op het moment dat die brand kwam, dan zijn ze wel in paniek. Bussen zo gaat al in stijgen gekomen, want die vluchten, die komen je ook tegen. Ja, bussen zo eens gaat tegenkomen. De Zusse voorbij komen. Dat is het meer. Ik bedoel, en natuurlijk horen die beelden heel vaak de socials. En dat is prima. Hè. Ik bedoel, zeker als er hulp verleend werd, ook aan beesten. Maar ik kan niet uit eigen ervaring zeggen dat als ik op een branche stond, dat er met tientallen reeën en zwijnen en maar u loopt op dat moment geen gevaar om dat beest op dat moment. Dat maakt ze niet echt. Nee, zou ik niet zo durven ervaren. Nee. Nog een andere vraag. Je hebt net een beetje verteld over inzet in Catalonië en eerder in Galicië en ook in Noord-Limburg. Ja. En waarschijnlijk daarvoor op heel veel andere plekken. Het is altijd spannend als een brandweerman of brandweervrouw erop uittrekt. Op Facebook, naar aanleiding van je terugkomst in Spanje, gaf je dat ook heel mooi aan. Dat je zei van de focus is altijd op de mensen die vooraan staan. Maar het thuisfront is ook belangrijk. Je vrouw Marion. Ja. Kun je daar wat over zeggen? Ja,
Zonger thuisfront, geen brandweerman, schuine streep vrouw zou ik zeggen. En ik heb dat al eerder gezegd, ook in de media. Voor mij, dat is voor mij heel persoonlijk, of voor ons heel persoonlijk. Ik heb nu bijvoorbeeld ook dienst als officier van dienst. En als ik aan toes ben, ik heb gewoon 7 dagen dienst, ook 's avonds en het weekend. Als ik toes ben en ik krijg een alarmering, ga ik nooit de deur uit zonder mijn vrouw een kus te geven. Want we hebben een gevaarlijk beroep. Mm-hmm. Dus ik ben me daar ook zeer bewust. Niet dat ik denk dat we heel veel risico's nemen. Precies, Maar het het gaat kan. natuurlijk heel verstandig, maar Ja. je houdt er rekening mee dat het Ja. de laatste kus zou kunnen zijn. Ja, dat is heel, klinkt heel dramatisch. Ja. Maar ik ben me daar wel heel bewust van. Dat is dezelfde reden dat als ik een keer een spannende inzet heb. Nou, ik ben 2 weken weg in Spanje. Ik kreeg de mogelijkheid geboden. Enerzijds vanuit mijn werkgever gelukkig. Maar anderzijds vindt mijn vrouw dat ook prima. En ook in Spanje, dan zit ze in een omgeving die voor haar natuurlijk nog vreemder is. Dat was ook elk moment. En ik heb een situatie gehad, daar kwamen we echt midden in de nacht terug bij de auto's. En na een uur wandelen vanuit het terrein. Maar dan ga je het eerste appje naar huis van ik ben nu bij de auto. Nou, dan weet het dat het prima is. En of dat nu om 2 uur 's middags, 9 uur 's avonds of om 3 uur 's nachts is. Nou, dat appje gaat de deur op. Altijd goed bericht. Ja. Ja. Nou, je bent in ieder geval goed teruggekomen en dat is natuurlijk niet alleen fijn voor je vrouw, maar ook voor ons. Heel fijn dat je hier wilde aanschuiven om erover te vertellen. Zeer gedaan. Ja, Dankjewel. dankjewel Ashwin. Ja, beste kijkers, we gaan het hebben over de Doe Mee-weken. Over Senior Vriendelijk Roermond. En daarvoor sluiten we vandaag aan Mark Breugelmans als voorzitter en Karen Venbrug, zij is de netwerkcoördinator van Senior Vriendelijk Roermond. En de Doe Mee-weken zijn heel belangrijk. Waarom zijn die zo belangrijk, Karen? Omdat de Doe Mee-weken 3 weken lang activiteiten aanbiedt aan senioren. Dus voor alle inwoners van Roermond die dan volop mee kunnen doen. Letterlijk en figuurlijk. Ja, het bestaat al wat langer, toch? Ja, dit is eigenlijk het 5e jaar. Dus we hebben het eerste lustrum, Mooi. het 5e jaar dat in deze hoedanigheid de Doe Mee-weken bestaan. Ik heb me laten vertellen dat het al sinds 2015 of 2016, maar toen had het meer te maken met de week van Alzheimer. En van daaruit zijn ze richting de Doe Mee-weken Er gegaan. zijn er verschillende onderdelen die in die weken aan bod komen. Kun je daar eens wat meer over vertellen? Het is een heel divers aanbod. Ook dit jaar weer. We hebben 62 activiteiten. Meer dan vorig jaar. Ongelooflijk. Het heeft eigenlijk alles. Het heeft bewegen, het heeft muziek, het heeft eten, informatie. Je kunt een vaartocht met een boot maken. Je kunt gaan wandelen. Je noem het maar op. Het is eigenlijk heel divers. Dus binnen die onderdelen kun je allerlei activiteiten gaan doen. Ja. Het was zeer succesvol en daarom heeft het natuurlijk ook een vervolg hier naartoe. Ja. Als we dan kijken naar de reacties van de mensen, voor jou is het de eerste keer dat je dit natuurlijk mee gaat maken, want je bent sinds 1 januari daarmee betrokken, maar je hoort het natuurlijk wel van de achterban. Ja, klopt. Ik heb dit zelf ik heb wel al meegedaan als aanbieder van een activiteit. Dus Dan weet je het. 3e jaar. Ja. Dus ik zit aan 2 kanten een klein beetje. En daar hoor ik inderdaad iedere keer dat mensen heel erg Enthousiast zijn. heel erg enthousiast zijn. Ja. En wat heb je gedaan als ik vragen mag? Naast dat ik netwerkcoördinator ben ik procesbegeleider bij de garage. En organiseer ik ieder jaar ook een activiteit, 2 of 3 zelfs, vanuit de garage. Dus de garage is een ontmoeting voor mensen met dementie en mantelzorgers. En in dat kader, dus alles wat met dementie te maken heeft, probeer ik een mooie aansluitende activiteit aan te bieden. Dus je hebt een beetje van binnenuit al meegemaakt eigenlijk hoe die organisatie functioneert. Ja, klopt. Heeft je dat ook Ja. inzichten gegeven in hoe je nu als netwerkcoördinator opereert? Dat je zegt, nou, dit heb ik toen gemerkt, dat gaat goed, of dit zou anders kunnen. Op zich, ik neem het natuurlijk wel mee. Ik zit ook in Dementievriendelijk Roermond, wat een van de 2 pijlers van Seniorvriendelijk Roermond is. Dus het heeft me wel natuurlijk meegeholpen, omdat ik al meer binnen de dementiewereld zat. Dus daar heb ik wel een heleboel in mee kunnen nemen. Ja. Even naar Mark. Nederland vergrijst, zeggen ze. Hoe zit dat in Roermond? Is dat bekend? Jazeker is dat bekend en de komende jaren zullen we daar ook nog steeds meer rekening mee moeten houden.
Over hoeveel percentage moeten we denken? Nou, Weet u dat? getallen heb ik even niet op een rijtje, maar ik weet wel dat het toeneemt en dat de komende jaren dat ook wel aandacht vraagt. Niet alleen van ons voor activiteiten voor ouderen, maar ook van de gemeente waar ik wethouder mag zijn. En ik ben natuurlijk bijzonder trots dat dit initiatief in de stad Roermond bestaat. En wat ik heel mooi aan dit initiatief ook vind, is dat dit echt een initiatief is van ouderen zelf ook, hè, van senioren zelf. Dus dit is senioren voor senioren. Ja. Ja, en als je dan naar het aanbod gaat kijken, wat in de loop der jaren is gegroeid, en dat mensen aan 98 heel diverse activiteiten mee kan doen, voor elk wat wils, zou ik eigenlijk bijna zeggen. Dan is dat heel erg uitnodigend. En het is erg belangrijk dat senioren ook mee blijven doen. Niet alleen voor hunzelf, maar ook voor ons als gemeenschap. Zeker in die vergrijzing ook. We hebben binnen Seniorvriendelijk Roermond daar onlangs ook nog in een klein comitéetje al eens even over voorgesproken. Omdat ik net 10 weken in die rol zit. Je bent wethouder sociale zaken. Ja, dus vanuit die hoedanigheid ben ik ook voorzitter van Seniorvriendelijk Roermond. En we hebben ook gesproken over hoe kunnen we senioren ook nuttiger inzetten, ook nog voor de jongere generatie. Dus hoe kun je ook verbindingen gaan maken. Dat is een uitdaging die we de komende jaren willen gaan oppakken. En daar biedt deze activiteit biedt natuurlijk ook een gigantisch mooie uitnodiging voor senioren. Om zich hier ook te laten zien en wellicht ook te melden bij ons om te kijken van hoe kunnen we deskundigheid van ouderen gebruiken om jongeren ook op de een of andere manier weer verder te helpen in het leven. Het is een bekend verhaal in bedrijven. Vroeger was het de klacht, je bent oud en je wordt eigenlijk aan de kant gezet terwijl je nog niet uitgewerkt bent, maar je neemt wel heel veel ervaring en kennis mee. Jullie willen daar in de stad wat meer mee gaan doen. Kun je eens aangeven naar welke richting de gedachten uitgaan als het daarom gaat? Nou ja, het allerbelangrijkste is dat we proberen elkaar uit te nodigen mee te doen. En bij Seniorvriendelijk Roermond doen we dat in die 2 pijlers. Dat doen we vanuit dementievriendelijk en dat doen we vanuit pijler eenzaamheid, aandacht voor eenzaamheid. Daar zijn we overigens ook over aan het nadenken, moet dat niet een andere inkleuring gaat krijgen, ook in relatie met dat we talenten die er bij senioren zijn, dat er ook weer meer nadruk komt te liggen over hoe kunnen we dat benutten. En misschien een wat meer positievere insteek. Ja. Want het programma is ook wel heel erg leuk. Hè? Dat komt nu niet zo aan bod misschien. Ja. Maar... Nee, maar goed, het thema eenzaamheid speelt natuurlijk in onze gemeenschap. Niet alleen bij ouderen overigens, ook bij jongeren. Zeker. Dus we zijn ook heel nadrukkelijk vanuit die kant aan kijken om die verbinding met die jeugd juist te maken. Vanuit het talent wat we beschikbaar hebben in onze stad, ook bij de senioren. Maar vanuit die 2 pijlers werken we heel nadrukkelijk ook aan een programma. Er zijn 50 activiteiten door het jaar. Naast dit hebben we ook nog 50 activiteiten door het jaar heen. Op zowel die pijler dementievriendelijk als eenzaamheid. En daar doen meer dan 100 netwerkpartners doen daarin mee in onze stad. Daar ben ik bijzonder trots op. Dat al bestaat. Dat is gewoon een geschenk. Daar mogen we ontzettend blij mee zijn. Dat die activiteit in onze stad is. En laat dat ook een uitnodiging zijn voor mensen die nu nog denken van wat moet ik nou of waar kan ik terecht? Ja, want wij hebben natuurlijk... Met die Doe Mee weken kennis te komen maken met dit. Ja, we hebben natuurlijk heel veel kijkers. Hoe is het laagdrempelig? Want moet je je aanmelden voor de activiteiten? Hoe gaat het? Het is op zich heel laagdrempelig. Je mag je inderdaad wat in de folder staat voor een aantal activiteiten aanmelden. En dan heb je het natuurlijk over bijvoorbeeld een eetactiviteit. Is het wel zo fijn om te weten hoeveel mensen komen. Maar bij heel veel activiteiten kun je ook gewoon naartoe gaan en meedoen. Ja. En zijn er kosten aan verbonden? De meeste activiteiten zijn allemaal gratis. En mooi. bij enkele activiteiten, daar wordt een eigen bijdrage gevraagd. Ja. Maar dan heb je het, volgens mij is het duurste is €8. Nou is het zo, we hebben hier al eerder aandacht aan besteed. Want we vinden het een hele leuke activiteit en een belangrijke activiteit. Nou is het zo dat er elk jaar vaste onderdelen zijn. Die wegens succes worden herhaald, zou je kunnen zeggen. Maar er zijn ook altijd nieuwe onderdelen. Wat zijn dingen die er dit jaar volgens jou uitspringen? Wat springt er? Nou, ik wil eigenlijk niemand tekort doen, want ik vind het allemaal stuk voor stuk vind ik het echt hele mooie activiteiten. Dus ik kan
ik vind het zelf heel lastig om te zeggen van dit springt er voor mij uit. Dit moet je doen. Want ik denk dat het echt, je moet zelf gaan kijken, want het is een heel boekwerk eigenlijk geworden al, hè, zoals je kunt zien. Ja. We kunnen het nog net op deze folder. Ja, wat mij al opvalt is samen eten verbindt. Dat is absoluut zo. Hè? Tijdens een eten komt wat losser, je zit wat dichter bij elkaar. Je zit aan een tafel, dus je spreekt wat sneller met elkaar. Wandelingen zie ik heel veel. Bewegen en sport is natuurlijk heel belangrijk. Zie zwemmen. Films. Ja, films kijken, dus cultuur. Het zingen, we weten allemaal, zeker in verbinding met dementie, is zingen heel belangrijk. Ja, muziek, op allerlei manieren. Ook naar muziek luisteren. Ja, absoluut. Ik heb mezelf voorgenomen om een aantal activiteiten mee te gaan doen. En, Je had je al aangemeld, zei je toch? Ik had me al aangemeld. Waar heb je voor aangemeld? Mooi. Ik heb me bij 5 activiteiten aangemeld. Mooi. Ik heb daar een beetje diversiteit gezocht, maar ik ben ook wel bij een paar eetactiviteiten, omdat het ook in mijn agenda beter paste. Maar ook omdat ik daar senioren, ik ben zelf ook een senior trouwens, kan ontmoeten. En als het gesprek aan kan gaan hoe zij dat senior zijn in Roermond ook ervaren en beleven. Dus ik kijk daar heel erg naar uit om op die avonden met mensen aan tafel te zitten en eens een ander gesprek te kunnen voeren. Ook vanuit mijn rol die ik nu in de gemeente vervul. Omdat we echt wel zien dat er uitdagingen liggen die we met elkaar ook vooral samen moeten oppakken. Daar hebben we elkaar keihard bij nodig. En daarnaast heb ik wel ook, ik heb ook bijvoorbeeld dat gezond eten, dat heb ik uitgekozen. Dat is op een zaterdag trouwens, bij de weerstand. Dan wordt er een soort voedingsadvies gegeven, maar dan ook meer vanuit de duurzaamheid. Dus dat is in de transformator is dat, hè, de groene transformator. Dus dat lijkt me ook heel erg leuk om daar eens aan mee te doen. Dat is iets waar ik zelf niet zo over nadenk. Maar dan krijg je eens iets nieuws te horen. Dus dat vind ik het leuk aan dit programma. Wat mij ook opvalt, de scootmobieltocht. Dat lijkt me ook fantastisch. Ja, die hebben ze al ooit een keertje georganiseerd. Ja. En die kon toch eigenlijk ook niet ontbreken. Ik mag daar dan direct gebruik maken van het feit dat er toch een klein foutje, want het blijft mensenwerk, dat er een klein foutje in staat. De datum. Want de datum is goed, alleen het aanmeldnummer, het telefoonnummer klopt niet. Want hebben ze het regeltje erboven helaas gebruikt. Maar daar wil ik bij zeggen dat op de site van de Seniorenraad staat het hele programma. En daar worden daar wordt dit foutje is daar gecorrigeerd. Dus daar staat het gecorrigeerde. Super. Waar kunnen we de folder vinden? Waar kunnen ze die vinden? Bijna overal. Mag ik wel. We hebben er een heleboel verspreid. Er zijn mensen die heel actief zijn geweest. Die hebben inderdaad daadwerkelijk mensen de folder in de brievenbus gedaan. Maar ze liggen op verschillende plekken. Eigenlijk door heel Roermond. We hebben geprobeerd om op centrale plekken folders neer te leggen. En mocht er nog iemand willen, dan mogen ze mij natuurlijk altijd even een mailtje sturen. En dan zorgen we dat er nog een paar komen. Dus, heel veel succes. Ja, dankjewel. De Doe Mee Weken, mensen, van 19 september tot en met 10 oktober in 2026 natuurlijk. Heel veel plezier, meld je aan en doe mee. We gaan naar het plaatsje Montfort. Daar komt een theatervoorstelling over Reinald de Strijdvaardige. 700 jaar geleden is hij overleden. Er zijn vele verhalen over hem verteld. En die zijn nogal eens anders dan de een wordt verteld of de ander. Maar we gaan nu echt kennis maken met de mensen die er iets meer van weten. Welkom, heren. Dank je. Ja. Dank je wel. Hoe is het tot stand gekomen? Ja, ik ben in Montfort betrokken bij het kasteel en plaatselijke geschiedenis. En op een gegeven moment weet je gewoon dat die graaf, dat is wel de bijzonderheid, in 1326 in de kerker op kasteel Montfort overleden is. Nou, op een gegeven moment gaat het richting 2026 en dan denk je, dit is 700 jaar. En ga je ook ontdekken, ook door wat recente studies en dergelijke, dat daar wel een verhaal in die man zit. En dat verhaal eigenlijk nog nooit echt volledig vertelde. Ik pretendeer ook niet dat we dat nu doen, hè, maar dat die man wel wat extra aandacht kan gebruiken. En zo is het balletje gaan rollen. Want je bent de schrijver van de voorstelling die 11 en 12 september dan te zien is. Ja. Wat was aanvankelijk het beeld wat tot voor kort in de geschiedenis bestond van deze Reinoud die nu de strijdvaardige wordt genoemd? Ja, de titel is heel bewust gekozen, hè, Ja. want tot voor kort werd hij eigenlijk een beetje weggezet als de gekke graaf van Gelre. Dat hij afweek van de norm. En, In wat voor opzicht? Hij heeft wel een paar keerpunten in zijn leven gehad. En op enig moment heeft hij eigenlijk, dat is in ieder geval ook de insteek voor
voor het verhaal gebroken met de gangbare politiek van meer. En dan zie je dus meteen dat in zijn directe omgeving en vooral ook zijn zoon en zijn vrouw in paniek raken. Want ja, alles wat allemaal opgebouwd is. En het was ook de tijd dat de Franciscanen opkwamen, de Minderbroeders. Hij heeft de Minderbroeders naar Roermond gebracht. En die waren al veel meer bezig met de mensen die het slechter hadden. Hij was bezig met allerlei politieke verwikkelingen. Ik val het even heel kort samen. Maar op een gegeven moment was er een veldslag. En daar kreeg je je pit op de neus. Precies. En toen ging je de wereld anders bekijken. Precies. Hij is een graafschap kwijtgeraakt. Hij is in Parijs geweest. En daar is hij dus met op dat moment heersende religieuze opvattingen in aanraking gekomen. Theoloog uit die tijd. Precies. En het was ook de tijd dat het heel erg ging over dat Christus toch echt terug zou komen naar aarde. Dus daar ging hij een aantal landingsplekken voor maken. Een aantal steden ging hij Insula Dei noemen, dus de eilanden van God. In Roermond was Insula Dei, in het Nederlands is het de Godsweert. De Godsweerder Singel komt er nog vandaan. Eigenlijk was hij eigenlijk een soort landingsplek voor als Christus dan toch op aarde terugkomt. Nou, waarom niet in Gelre? En dat kwam ook door die Franciscanen die in die tijd er ook heel erg in geloofden dat de tijd daar was, de eindtijd zoals die dan gezien werd binnen het katholicisme. Ja. En dan zie je dus allerlei zaken die, als je het vanuit dat religieus perspectief gaat bekijken, die in één keer dan op zijn plek vallen. Hij heeft bijvoorbeeld zo'n beetje alle stadsrechten binnen Gelre, de grote steden, Roermond, een uitzondering, maar Montfort, Nieuwstad, Kessel, de kleinere stadjes. Allemaal in 1312 nieuwe stadsrechten gekregen. En dat is eigenlijk nooit vanuit een soort religieuze optiek naar gekeken. Maar er stond bijvoorbeeld in, als je op hoger beroep wil gaan, bijvoorbeeld juridisch, dan moet je naar Insula Dei. Dus niet naar Roermond, Insula Dei. Maar 1312 was het 42e jaar van zijn bewind. Dat is 6 keer 7. 7 is al dat volmaakte getal. Religieuze waarde. Ja, 6 keer 7 is al bijna het kwadraat van. Dus er zitten in één keer, als je vanuit die andere bril gaat kijken, je denkt van, zo gek was hij nog niet. Nee. Hoe is hij dan in die kerker terechtgekomen? Ja, zijn zoon heeft op enig moment ingegrepen. Die heeft gewoon gezegd van, dit gaat gaat fout. eens. Ja, de erfenis, zal ik maar zeggen, die wordt door papa. Er was aan alle kanten waren ze bezig. Hè? Dus om gebieden te veroveren, om burcht in te nemen, te kopen. Slim onderdingen, slim introuwen, om relaties, netwerken, oorlogen, Precies. gekonkel, gedoe. Het was een ontzettend ingewikkelde wereld waar hij in zat. Ja. Maar op een gegeven moment liep het toch voor hem van de rails. Of zeg je van, hij heeft een andere keuze gemaakt. Dat proef ik een beetje in jouw verhaal. Nou, maar we willen dat in ieder geval in die verhaallijn. Hè, je verliest je aspiraties om hertog van Limburg te worden. Want, maar zegt eigenlijk, het doet er niet meer toe. Want het koninkrijk komt eraan. Dan verlies je je eigen graafschap nog een keer. Hè, en dan wordt dat in zijn Parijse tijd wordt dat in een ander perspectief geplaatst. En daar waar anderen met het meer hier bezig waren, was hij eigenlijk wel een politiek aan het bedrijven om het klaar te maken voor wat hierna komt. Dat is een beetje het verhaal. En wat kunnen we verwachten met het theaterstuk? De dirigent zit naast je. We hebben in ieder geval gekozen om qua muzikale omlijsting heel dicht bij het gevoel van Reinoud te komen, qua emotie. Eigenlijk in elke theater- of operavoorstelling komt wel liefde, strijd, innerlijke strijd, eenzaamheid aan bod. En we hebben gekeken hoe kunnen we met bekend repertoire van Mozart, Verdi, Puccini, hoe kunnen we bekendere aria's die eigenlijk qua emotie hetzelfde vertellen in een andere context, hoe kunnen we die verplaatsen naar Reinoud? En zo hebben we eigenlijk wat bewuste keuzes gemaakt, zodat mensen in het publiek ook dingen herkennen natuurlijk. En zo hebben we dus een link gemaakt tussen bestaand repertoire naar dit verhaal eigenlijk. En daarbij ook nog echt specifiek fanfare repertoire, dus wat los staat van opera repertoire, maar wat wel helemaal past in dat toch middeleeuwse sfeertje, strijdvaardige sfeertje. Dus als ik het samenvat, dat verhaal, wat natuurlijk ook geënt is en draait om Montfort eigenlijk, daar worden ook de verenigingen bij betrokken om dat verhaal met een nieuwe blik opnieuw op diezelfde plek de wereld in te zetten eigenlijk. Ja. Mooi. Er zijn ook een aantal grote artiesten voor gevonden die dat ondersteunen. Precies, het is een co-productie eigenlijk tussen de fanfare en Opera Compact. Opera Compact Maastricht, die als een soort missie hebben om opera compact, maar ook voor een breder publiek toegankelijk te maken. De voorstelling, je kunt nog wat meer over de kwaliteit van de zangers, maar Fenna Ogrejensek als sopraan en Vincent Kusters bekende als sopraan, zeker in Limburg. Ja.
En dat is, en dat zeg ik dan ook, als je dan ook zo'n repetitie bij de fanfare meemaakt, waar dan ook gewoon plaatselijke amateurmuzikanten en fanfare en opera staan toch best wel ver uit elkaar. Hè? Dat is toch meestal heel andere begeleiding bij opera's. Dat het ook wel ook een mooie spanning en een mooie dynamiek oplevert. Ook die crossover van amateurmuzikanten en echt professionals. Absoluut. En Opera Compact is daar ook helemaal niet schuw van om met amateurgezelschappen het juist bereikbaarder te maken voor de toeschouwer, maar ook voor de rijke muzikale omgeving die hier in Limburg is. Muzikanten hebben vaak al een heel snelle verbinding met elkaar, toch? Dat sowieso. Ja. En nu zijn en dit wel twee hele verschillende takken van sport. Ja. Ja. Hoe doe je dat? Voor mij als dirigent is dat een hele mooie uitdaging geweest om... Ik kom zelf in de klassiekere wereld. Ben wat later ingestapt in de blaatswereld. Oké. En dan snap ik de keuze voor jou wel. Precies. Ja. Je bent die verbinder. Precies. En ik heb heel bewust nagedacht van... hoe ga ik dit nou vertalen naar mensen die op een vrije vrijdagavond... voornamelijk voor de gezelligheid bij de fanfare in Montfort komen blazen. Maar dat is natuurlijk een uitdaging. Hè? Je hebt een heel ingewikkeld verhaal, ook nog met een religieuze tint. En dat is al heel ingewikkeld. En dan nog muziek die mensen misschien niet elke dag, waar ze niet elke dag naar luisteren. Waar ze misschien niet elke dag naar luisteren, die ze misschien wel ooit gehoord hebben. Maar om het zelf dus te spelen, het begeleiden van zangers, is iets totaal anders. En hoe gaat dat nu? Want de repetities zijn natuurlijk al in volle gang. Nou, wij zijn gestart in het voorjaar, dus wij hebben in ieder geval een aantal maanden repetitietijd erop zitten. We hebben ook al samengewerkt met de 2 zangers. We hebben nu 3 weken even een kleine pauze genomen, dus nu zijn het nog 4 weken goed doorpakken naar het eindresultaat. En hoe zijn de reacties van de muzikanten en de opera's? Het is onwennig de eerste keer en begeleiden, het komt vaak voort uit een relatief simpele partij. Mensen hebben het overzicht niet. Ik als dirigent heb natuurlijk een overzicht. En een begeleiding is relatief eenvoudig te spelen. Alleen om het precies te maken en echt als begeleiding naar de zang toe, dat maakt het moeilijk. De kleine nuances, de kleine afrasering, het is natuurlijk niet alleen het textuele verhaal, maar ook het muzikale verhaal. Hoe neem je die mensen daarin mee om dat te laten aan? Want dat moet natuurlijk allemaal in elkaar vallen eigenlijk. Precies, dus we hebben er ook voor gekozen om de regisseur vrij vroeg in het proces uit te nodigen om een soort totaalbeeld te schetsen van wat er allemaal gaat gebeuren. Want je moet je voorstellen, Ilse op de Bugel komt vrijdagavond op de Bugel en opeens is er een hele operavoorstelling omheen. Ja. Dus eigenlijk onze beide rollen en ook de rol van de regisseur Siebrand van der Werf hebben vanaf begin af aan een soort overview willen creëren voor de mensen wat het eindproduct gaat zijn. En ik merk nu naar die zomer toe, dat het steeds duidelijker wordt. Ook naar die eerste repetitie met die zangers. En dat, hoe dichterbij je komt, hoe echter het wordt. Ja, want als fanfare speel je normaal stukken, maar nu doe je een begeleiding van een theaterstuk. En dat is gewoon heel anders. Precies. Ja. En nu hebben wij en. Dus we zijn ook op een aantal momenten waarop de fanfare echt alleen op de voorgrond is, zonder zang. Ja. Dus je hebt ook echt een connectie tussen die 2 verschillende werelden van muziek. Dus dat is denk ik wel echt een hele grote meerwaarde van die voorstelling. En wat daar ook bij helpt is dat in 2022 Opera Compact al eerder een operaproductie met Kasteel Montfort als decor heeft gedaan. Dat was een bestaande opera, de Freischütz. Maar dat levert gewoon op dat mensen er al een keer geweest zijn. Hè? Of daar is beeldmateriaal van, dus dat je kunt je al voorstellen hoe het gaat worden. Hè? Ja. Dus in die zin is het wel spannend. Hè? En ik denk dat het ook gewoon... maar dit is wel een vereniging die ook wel in zijn DNA zit om af en toe eens uit de comfortzone te stappen. En eens een keer wat anders te proberen. Zeker. Wie niet? Wie wil dat niet? Ja. Ja. En het leuke is ook dat jullie niet alleen de fanfare, maar ook op een andere manier de gemeenschap erbij betrekken. Ja. Nou, dus niet alleen de fanfare, bijvoorbeeld bij de opening. Ja, daar hebben we gewoon 8 tamboers nodig. Nou, er is nog een plaatselijk fluit- en tamboerkorps. Ja. Nou, die steken een vinger op en zeggen, die willen wij wel leveren. Ja. Maar we hebben ook nog een heleboel fluitisten, die willen ook wel meedoen. En we snappen dat we niet fluiten, maar kunnen wij niet als figurant meedoen bij de belegering of bij de begrafenisstoet of iets dergelijks. En dus je ziet dat er wel een bredere betrokkenheid is. Mooi. Ja. Mooi om te zien. Ja. Wanneer vindt het plaats? Waar vindt het precies plaats? Nou, we gaan even uit van goed weer en dan is het op vrijdagavond en zaterdagavond 11 en 12 september. Bij Kasteel Montfort, het publiek zit dus op het buitenterrein. Het taluut aan de noordmuur is het grote podium. Ook op de muren wordt gespeeld, op de torens.
Prachtige lichtinstallaties, dus we gaan ook heel veel met sfeer werken. Als je om 8:30 begin september, dan is het al vrij snel donker, dus kun je heel veel met sfeer doen. We hebben zelfs de mogelijkheid erbij dat als je zegt, als ik dan er toch naartoe ga, dat je zelfs nog om 7 uur in de kasteeltuin met een walking dinner kan aanschuiven. Dus wat dat betreft een mooi totaalarrangement. Waar kan men kaarten krijgen? De website www.kasteelmontfort.nl en van daaruit zie je Reinoud staan en dan kom je van vanzelf. Okay. Heel fijn dat jullie wilden aanschuiven om hierover te komen vertellen. Het klinkt als een super interessante meneer en een super interessante voorstelling die met een half dorp gemaakt wordt. Dus prachtig. Dank jullie wel. Heel veel succes en heel veel plezier. Dankjewel. Ja, beste kijkers, dit was Midden-Limburg op zondag met Johan en Carmen. We hopen dat jullie genoten hebben. Heb jij nou een mooie voorstelling of een mooi verhaal te vertellen? Laat het ons weten en wellicht ben jij de volgende keer onze gast. Tot volgende week. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Kampeerwinkel Roermond en EuroPC Roermond.